We zijn hier op de locatie bij Koopsmolen. Ik weet niet of je de molen ziet op de achtergrond. Nee, de molen zie je niet. Bekijken we een volk hoe het staat met de inwintering. En dit is een F2 van een lijn die ik zo niet weet. Dus ja, noem maar een huis, tuin en keuken bij. Dit volk heeft alleen oxaal behandeling gehad tegen de varroa. Maar had weinig varroa val. Verder valt hier niet zo heel veel over te zeggen. Ze is een jonge koningin van dit jaar. En die geven eigenlijk in het najaar nog wel lang gas. Dat zie je ook. Het is een goede bezetting met bijen. Laten we eens kijken hoe het ervoor staat. Het eerste raam is grotendeels voer. Hier open voer. Dit is stukjes leeg en dit is gesloten voer. En de kast zit vrij vol, dus die laat ik er even uit. Zo. In verband met de camera sta ik er eigenlijk verkeerd voor. Maar werk ik van opzij. Volledig voer. Dus deze hebben echt wat kunnen halen. Hier zoveel heb ik ze niet gevoerd. Tweede raam is dat. Derde raam. Heel zwaar ook. Klein beetje broed. En daaromheen allemaal voer. Dus je zou kunnen zeggen dat het broednest, nou ja, tegen het verhoningen aan zit. Dat is wel de verwachting dat de stroom met nectar nu wel ophoudt. Dan hebben we het vierde raam. Dat is een mooi broedraam. Met daaromheen weer open voer. Maar hier zie je nog wel wat open cellen. Dus daar kan de koningin weer leggen. En dat doet ze ook. Daar zie ik eitjes. Ik kijk gelijk even of ik haar zie. Dat is een jonge moer. Waarschijnlijk niet gemerkt. Waarschijnlijk van een volk wat hier gezwermd heeft. Ook hier weer veel broed. En nog larven. Jonge larven. Eitjes. Larven liggen goed in de sap. Ja. Is echt heel gezond. Precies zoals je het wil. Ook deze kant. Daar zie je heel mooi. Hier het gesloten broed. Hier de grotere larven. Hier jonge larfjes. En hier nog eitjes. Dus de koningin drukt eigenlijk het voer er nog steeds uit. Naar het vijfde raam. En op dit raam is nog volledig broed. Allemaal eitjes, jonge larfjes, wat iets oudere larven. Dus je zou denken dat is een dikke moer, want die is echt nog goed aan de leg. We hebben vandaag al verschillende moertjes gezien. Nou, hier zien we haar. Ik heb haar zelfs gemerkt. Rood gemerkt, dat zegt niks over het jaar. Ze is echt van dit jaar. Dat is dan gewoon het stiftje wat ik bij me heb. Niet een hele grote moer, dus dat valt me mee, gezien het broednest wat ze nog heeft. Ik weet niet, kun je dit filmen? Dus ja, er zit veel voer in dit volk, maar die koningin die houdt die ramen nog best wel goed schoon. Dus we moeten voorzichtig zijn met voeren. Nu gaat het nog net, want ook dit raam is weer... Nou, redelijk gevuld met voer. Hier zouden ze wat ruimte kunnen maken. Dat is open voer. Dan geef ik altijd wat nieuwe ramen in het najaar. Dat is het tweede raam. Eerst was het eerste raam. En dat is dan weer vrij leeg. Dat is ook heel typisch voor die gele ramen. Die willen ze eigenlijk nog niet zo volop gebruiken. Maar dat geeft niet. Dit zijn de nieuwe ramen voor het volgend jaar. En als we blijven voeren, dan komt daar... Komt daar vanzelf het voer in. Je zag dat één kant al gepropeliseerd was, dus dat is goed. Nou hang ik dit raam, dat komt hier vandaan, dit hang ik hier neer. Dat maakt in principe niet uit, want dit was ook een gesloten voerraam. Dus, en dit wordt ook nog voer. Dus straks zit hier het broed en aan de buitenkant het voer. Ramen met broed nooit verhangen, nooit op een andere plek hangen. Het broednest respecteren. Nou, een voerraam, daar kun je wel wat mee spelen. Tot zover.